Help, een slang! Wacht, het is een hazelworm. Wat zegt Jacques Bethijssen hierover? De hazelworm, die door zijn gemis aan poten op een slangetje lijkt, is eigenlijk een hagedis, want hij kan knipogen. Een slang kan dat niet, doordat zijn doorschijnende oogleden stijf met elkaar vergroeid zijn. Bovendien herkennen we de hazelworm ook dadelijk aan zijn zeer fijne, glanzige beschubbing, waardoor hij wel wat heeft van een aaltje op het droge. Deze aardige diertjes eten wormen en slakken. Hazelwormen zijn koudbloedig. Dat betekent dat ze 's morgens eerst moeten opwarmen. Graag kiezen ze daarvoor een fiets- of wandelpad. Opletten dus. Thijssen vervolgt. Wanneer we nu op de heide een andere slang zien dan een ringslang, dan moeten we goed uitkijken, want we kunnen te doen hebben met een gladde slang of met een adder. De eerste is ongevaarlijk, maar een adderbeet kan ernstige gevolgen hebben. Dus niet bang zijn, dit is een gladde slang.